Het is een opvallende samenwerking. Sinds een aantal jaar zingen ze samen, de 3 mannen van Club 3. Jan Smit, Christophe en Florian Silbereisen. Nederland, België en Duitsland in één groep. Vooral in Duitsland is het een garantie voor een succes. Het nieuwe album kwam meteen op de eerste plek binnen. En de vorige albums werden al zo'n 450.000 keer verkocht. In Oostenrijk, Zwitserland, Duitsland en België werden nog veel cd's verkocht. In Osland is dat een stuk minder. Geen wonder dat ze bij de mediamarkt in Romein dan nog maar get blij waren dat deze 3 topverkopers te gast waren in Romein. Jan, welkom in Roermond. Ja, dankjewel. Lekker druk, hè? Het is hartstikke leuk. Ja, het is en lekker druk. Dat is altijd fijn als je een signeersessie doet en er komen wat mensen op af. Voor het eerst met Club 3. En die Duitse muziek die is misschien nog wel populairder dan de Nederlandse. Nou ja, dat weet ik niet. In Nederland zijn we op 14 binnengekomen in de hitlijst, in Duitsland op 1. Dus dat zou dan andersom moeten zijn. Maar nee, je ziet, we hebben natuurlijk heel strategisch Roermond gekozen om zowel de Vlamingen als de Duitsers te kunnen bedienen. En ja, ze zijn er allemaal, dus we gaan er wat moois van maken. En fans waren er zeker, niet alleen door eigen land. Ook opvallend veel Duitse fans. Ja, sehr glücklich sind wir jetzt. Ja, die sind mit 3 Kerl, die sind mit 3 Mädchen, ne? Also habt ihr alle die gleiche Favorit oder nicht? Nee, wir haben uns aufgeteilt. Wir wollen ja keinen Stress untereinander haben. Oh, wer hat wie? Das bleibt unser Geheimnis. Geheimnis, genau. Das sagen wir nicht. Nein, Seid ihr große Fans von Club 3 oder von alle Schlager? von dem gesamten Schlagerbereich. Ja. Dort viele Konzerte besuchen auch. Jedes Wochenende? Ja. Also wir kommen aus Deutschland und sind jedes Wochenende unterwegs. Und auch hier in Holland also. Ja, gut. Wir kommen jetzt nicht so weit. Ich komme 60 Kilometer von hier, die 120, das geht noch. Also, das geht. War machbar. Genau. Ein Foto bekommen heute. Ja, Ja, natürlich. En hoe het bij een in-store gebruikelijk is dat er ook gezongen wordt, hier gaat het alleen om een signeersessie. Optreden doen de 3 heren niet. Als ze al op alle grote bühnes van Duitsland hebben gestaan, dan gaan ze die liedjes natuurlijk niet zomaar even in een winkel zingen. Zoals in elke jongensgroep is natuurlijk één van de 3 het populairste. Veergokken op het vriendje van Helene Fischer. Hier in Limburg zullen veel mensen Florian Silbereisen natuurlijk al lang kennen. Belgische zanger Christophe en onze eigen Volendamse Jan Smit, die kennen we natuurlijk ook al jaren. Maar sinds de 3 samen op de bühne staan, is hun agenda geen moment meer leeg geweest. Hele drukke tijd. Ja, we zijn al 3 weken in Duitsland. Ik ben nu even thuis, maar ja, dan zit ik toch nog 2,5 uur van huis. Ga je nog even naar Volendam, denk je? Nee, want wij moeten morgen weer naar Oostenrijk. Dus ik kom volgende week over 10 dagen weer thuis. Het wordt vanzelf weer Kerstmis, Jan. Het wordt vanzelf weer kerstmis. Ja, nou, dat is een schrale troost.